Even door het bananenbos filmen. Ja. Ja. Oh ja, nou. Kijk, zie je dat? Het is echt een onhandige plek. Zeker, maar dat komt ook omdat dit ding Ja, is mooi origineel. Er zitten 2 stukken op, denk ik. Ja. Ja, daar zit iemand. Nee, prima. Die stuk. perfect. Hoppa. Ja, gelukt hè? Nou, het zou wel goed zijn. Wat water in, hè? Ja. En ik denk niet met deze weer dat hij heel snel overgeeft. Ja. Nee, dat is waar. Nu is het alleen op starten. Jullie weten hoe het moet, want ik heb gewoon volgens mij een verkeerde knopjes getrokken. En welke knopjes heb je zitten trekken dan? Die naast de hoed. De gashendel. Heb je ook een sleutel? Ja. Heb je een vast ritueel om te starten of niet? Beetje pompen. Nog een keer proberen? Hou hem eens ingedrukt, de gas. Wat probeer jij te Slaat niet aan. Ja, dat komt wel. Nu niet te veel meer gas, want nu is de gas er al. Vol gas houden. Uitrijden, denk je dat het al kan? Ja. Ja, ik zou nog misschien nog heel even een minuutje gewoon gas houden, anders gaat hij uit. Moet echt een beetje opwarmen. Dat is het, hè? Oh, mooi. Doe de lampen van de auto eens aan. Oh. Oké, ja, misschien. Ga maar. Doe maar. Nou, laten we hem gewoon aan. Wat heb jij nodig voor de reis? Je telefoon? Ik heb een telefoon. Ah, gas. Ja. En het raam ook even. Het raam ook even. Ja. Tot zo.
Die controleert het. Is ja controle. Koud jongen, hè? Heel koud. 1 graad? 1 graad. Nee, ja. Nou ja, je kan het zien in jouw auto. Kan je het zien? Oh, in jouw auto bedoel je? Jij wel, neem jij maar lekker een theetje. Ik weet niet wat ik moet laten. Tussen je benen. Cupholder. Ja. Ja. Die ijsje? Nee. Nou, daar gaan we. Op naar huis. Loop het Azelo. Morgana rijdt achterbij. Ik zie een rood lampje bellen achter het dashboard. Het olielampje is aan, maar het gaat wel goed. Thee. Op de Soest. Het is ongeveer 1,5 uur rijden. Hier, hé maar. Een mooie auto, of niet? Oh, een dikke toer, hè? Overigens ook te koop. Een nieuwe APK. Niet met mee. Dat moeten we inhalen. Doei! Maar wat ik wil zeggen, we gaan er zo af. Dan gaan we weer binnendoor. Dan is het afgelopen met dat gejakker. Nou ja, gejakker. En met grote tenen is er aan het afvriezen. Hopelijk tot zo. Bij huis.